Staat het systeem in koelmodus en wilt u een ruimte zoals bijvoorbeeld de badkamer uitsluiten van koeling, dan kan dat via de instelling van de thermostaat. Dit is bijvoorbeeld de thermostaat van een badkamer. Activeer het scherm door het middenscherm aan te raken. Druk de vinger op het pijltje linksbovenaan totdat we ME1 zien. Druk nog een keer op het pijltje linksbovenaan totdat we ME4 zien. Scroll met het pijltje naar beneden totdat we bij ME7 zijn. Bevestig dat met het vinkje. Deze thermostaat staat nu op on. Zodra dat we het pijltje naar beneden indrukken en dit bevestigen, staat hij op off. En wordt deze thermostaat nu uitgesloten in koelmodus.